Drie doden en één zwaar gewonde. De balans na de schietpartij in het Joods Museum in Brussel. In Antwerpen patrouilleren sindsdien tientallen politiemensen met machinegeweren voor Joodse instellingen. Al is dat zo niet lang meer houdbaar. Wel, ik kan u garanderen dat de gewone werking van de lokale politie Antwerpen blijft zich verder zetten. Dus er zijn er voldoende interventieeenheden, er is nog wijkwerking. Maar aangezien dat dit nu een prioriteit is, zijn er een aantal andere zaken waar we minder belang aan hechten. Dus ja, we kunnen dit nog even volhouden, maar nee, we kunnen dit op deze wijze niet eeuwig volhouden. Ja. De vraag van de Joodse gemeenschap voor nog meer nieuwe camera's wordt alvast onderzocht. U mag ook niet vergeten dat we onlangs ook nog 35 nieuwe camera's hebben laten plaatsen daar en die in werking zijn om eigenlijk het gebied goed te kunnen afscannen. Het is zo dat in Antwerpen uiteraard iedereen graag een camera heeft in zijn eigen straat, maar er wordt een heel duidelijk is momenteel een ambtenaar aangesteld om dit goed in kaart te brengen en te zien waar het meest realistisch is om bij eventueel camera's bij te plaatsen. Ja.